Hij zou er eerst niet komen, maar ter 11e uren, nadat we donderdag pas de vergunning hebben gekregen officieel, is het toch gelukt om het ding op de kerststal toch weer een venray voor het centrum, voor venray zelf neer te kunnen zetten. Want er was wat veranderd qua vergunning, hè? Waar zat het pijnpunt vanuit de gemeente? We hadden altijd een stal met levende beesten erin. Daar stond een ezel in, er stonden een paar schapen in. Daar is de regelgeving in Nederland zo aan het veranderen dat de gemeente zei, luister, ja, daar krijg je geen vergunning meer voor. En ja, nou hebben we dus hemel en aarde bewogen, samen met de ondernemers van Venray, met de horeca van Venray, om toch te kijken van, lukt het nog? Want de gemeente zei, luister, de stal is 23 jaar oud. Het is een oude zeecontainer die omgebouwd is. Die wordt helemaal uitgeklapt. En toen kwam de gemeente dit jaar en ik, daar moeten constructieberekeningen bij. Nou, we zijn allemaal maar vrijwilligers. En dan is het zoiets van, wat willen ze? Ja, nou, dat is allemaal gelukkig gelukt. Dat is wel een hoop werk geweest. Met derde partijen in te schakelen en noem maar op. Om dat toch voor elkaar te krijgen.